Jacco, even lekker uit je dakkie! Hem, ja, lieve mensen. Een hele goede morgen. Als je kijkt, als je s'avonds kijkt, is het goede avond. De batterij is op, dus ik ga hem even verversen. Maar ik heb wel een leuk verhaal. Kijk, ik sta hier met allemaal meuk. Dat was net allemaal uitgepakt voor de fotoshoot. Maar het was allemaal ruk. De locatie was ruk. Was ruk. Alles was ruk. Dus we gaan naar een andere fotostudio. Leuk, hè? Echt leuk. We gaan naar Jos Kotman. I love him. Zo seksloze omgeving. Ik kan hier toch helemaal niks mee. Hij is echt chronisch slap nu. Slap. Slap, slap. Slap, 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 slap. Maar het is een fotoshoot van mijn boek trouwens. Dus what to wear and what not to wear. Dus ik heb zelfs... What not to wear. Die. Not to wear. Nou, dat was even een ochtendje. Echt een fretochtend. Als ik iets niet leuk vind, dan moet ik het ook altijd benoemen. En ik ben niet altijd heel tactisch. Maar ik vond het gewoon een kut locatie. We zijn op een hele leuke locatie. Zijn we Jos Kotman. Josie! Gezellig, hij zit hier op je knieën, hè? Het is geen weekend, hè, nog? Dat is waar. Jos, heb ik heel veel mee gewerkt. Onder andere dit werk hebben we ooit heel lang geleden gemaakt. Heel groot werk. Cool, mooi. Dat was een heel toffe opdracht voor L'Oréal. Kijk hoe groot het is. Ja. En dit is een studio. En Jos wist vandaag nog niet dat hij ging fotograferen. Om 10 uur belde ik hem, om 10:45 stonden we in de studio. Dat is fijn. Moet je niet denken dat hij geen werk heeft, hij heeft het tyfus druk. Maar vandaag gaat hij wel niks. Nou, dat is Connie, manager. En Lissy is druk bezig. We gaan dus vandaag fotograferen voor mijn pak. Voor mijn boek. Ik ben echt helemaal de weg kwijt. Dus we gaan eigenlijk de top 5 die je in de kast moet hebben, gaan we fotograferen. En ook wat je dus niet in de kast moet hebben. Ga je die pailletten in doen? Heerlijk. Paillet soy bello. Best subtiel. Oh nee, toch niet. Ja, lekker. Weer een ander, steeds hetzelfde pak, ander lookje. Gucci schoentje, Silk by Nancy, dat blouseje top. Nou, dit wordt de kokerrok. Kijk hoe beeldig die kokerrok is. Zo knap. En de blouse van Yvette. En dan zie je er zo uit. Zelfde kokerrok, ander lookje. Ook iets hoger opgetrokken. Compleet anders gestyled, lekker nou joh. Ik hou hier zo van. Goed, hè? Mooi, hè? Het kostte ze? Ik denk 800. Ik denk 5,95. Oh, 5,95. Kijk, dit is even een leermomentje. Dames, leer even kiezen. Of je koopt een korte broek of een lange broek. Maar we gaan hem niet afritsen. Schat? Dus what the fuck, what were you thinking? Ja, het is echt super ideaal op vakantie, want we hebben maar één koffer. En ja, weet je, het is soms op de ochtend koud en dan is het middags gewoon heel warm. Ja, precies. Nou, dat gezeik moet ik soms aanhoren. Oh. En jij, Roxy, even serieus. Lekker kuifbroekje. Vind je het leuk? Ja. Lekker. Staat je echt niet? Nee, echt, kan je net zo knap zijn. Maar zelfs dit staat je niet. Oh. Nou. We hebben net alleen maar mooie setjes aangekomen. Precies, dit is nou het Minnie Mouse schoentje. Ja. En Minnie Mouse, je kan alles zeggen van Minnie Mouse. Maar geil is ze niet. Nee. Russisch. Zou ik er nog een pantietje onder doen? Ik zou er zeker een pantietje onder doen. Huidkleurig, lekker. What not to wear. Hoe goed voel je op dit moment? Ik voel me zo sexy. Ja, mooi. Echt een witte legging. Nou, dames, gewoon niet doen. En ik zal jullie straks vertellen wat nog lelijker is dan een witte legging. En wat is nog lelijker dan een witte legging? Een witte legging met een kontje! En een strik. Nou, dat mag je niet zien, want we hebben ze gecreëerd. Ja. Maar kijk dan, er komt zij ineens binnen. Zo knap ook. Deze vrouw. Die maakt hele mooie sieraden. Moet je eens even kijken. Kijk, dit maken ze allemaal. Heel mooi. Focus. Kijk hem echt. Allemaal hele fijn. Allemaal van edelmetaal, toch? Zilver, goud. Gaan we even zoeken. Hoe heet je site? Monocraft.com. Dat je het weet. Ik wil zeggen, yeah! Maar dat is je rapper Sjors. En zij
deze vrouw is ook echt een topmodel. Kijk, paradise. Oh, dit is wel echt een leuke plek. Ook dat je daglicht hebt. Dag, licht. Dag, daglicht. Dag, buren. Wat heb je? Oh, dit is ook een mooie ketting. Oh nee, dat kan niet. Nou, lieve mensen, we zijn en route. We gaan onderweg naar Baren. En daar ben ik al vier avonden geweest. Ik neem namelijk het programma de RTL Gezondheidstest daarop. Presentatie Wendy van Dijk, Ruben Nicolai en dus een testteam. En het bestaat uit Arie Boomsma, Marieke Elsinga en ik zei de gek. Nou, dat is om te gieren natuurlijk. Nou, 7 weken, kom in de nacht hoe gezond je bent. Nou, geloof me, we hebben er een paar opgenomen. Ik denk dat de uitkomst is dat ik over 3 weken begraven lig. Dat geheel te zijde. Maar het is wel heel erg leuk. En ik neem jullie vandaag even mee de studio in. Ja, ik ben inmiddels in de... Hallo, in de kleedkamer. Daar. En we gaan nu aflevering 1 opnemen. Maar we hebben al aflevering 1 opgenomen. We gaan het nog een keer opnemen. Gezellig. Dus ik moest weer de kleding van de afgelopen week aan. Kijk hoe leuk zijn die schoenen. Ik heb ze al heel de zomer bijna nooit aangehad. Dus die doe ik vandaag aan. En mijn spijkerbroek is kapot. Oh nee, dat hoort zo. Oh, mijn broek is ook kapot. Oh, dit hoort ook zo. En dan gaan we even de studio in. Kijk, ik ga jullie even meenemen. Kijk, dit is heel leuk. Marieke zit dus hier. Ik zit hier. Kijk, dan kom je aan. En dan denk je, oh, nou, dat is top. Weet je, gaat helemaal goed. Lekker water, gezond, cadeautje. Gaat het hier weer helemaal mis. Alles, oh, en het... Oh, ik haat het. Maar ja... Dit vind ik zo lekker, mensen. Echt. Kijk, dit is nou de allerleukste opnameleider van heel Nederland. De leukste, de gezelligste en de beste. En zij, lieve mensen. Hi, Fred. Hi, Paul. Deze vrouw heeft me zoveel ellende bezorgd. Maar ook veel geluk. Maar ook heel veel geluk. Ja, dat is wel leuk. We gaan is de laatste, schat. Ja. Ben je verdrietig? Nee. Dat is ook wel goed. Nou, ik weet nu alles. Ik weet alles over elk thema wat je maar wil. Ja, dat is wel waar. Dat is wel waar. Maar ik vind altijd, kijk, jij bent gewend om tv te maken. Ik ook, maar ik ben altijd... Ja, jullie zijn heel erg gewend om elke keer in een soort team te zitten en dan je afscheid te nemen. Maar ik vind dat heel kut. Dan denk je, oh, dat is net gezellig. Dat is en dan, wel waar. Dat vind ik altijd heel kut. Dat vind ik ook jammer. Want nu straks heb ik echt een vervelend mokkel bij me. Maar ja. Ik heb wel genoeg van jou, hoor. Heb je genoeg van mij? Lekker dan. Nee, ik kan nooit genoeg van jou hebben. En die knippen er 30 keer in. Ik kan nooit genoeg van jou hebben. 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 Hesseles? En wegpassen. Ja. Nou, we gaan nu zenderen. Ja, ik loop even met je mee, oh, schat. Zo, we gaan zenderen. En dan neem ik er even mee de studio in. Zenderen. Kijk, dit zijn de meiden die ons knap maken altijd. Het is vandaag niet gelukt. Kijk, even die heerlijke Ruben. Iedereen vroeg, jij doet de RTL gezondheidstest. Wat is dan de uitkomst? Ik sta dan waarschijnlijk over 2 weken opgebaard liggen ergens. Dood. Ja, maar wel met een gezonde blos op de wang. Ja, precies. Maar die maken deze meiden dan weer. Ja, nou. Ga ik even zetten. Kijk, helemaal zen alles. Gezellig. Kijk, dit is Peter. Die maakt het programma. Hey Fred, hallo. Peter, vertel even. Waarom heb jij mij in de RTL Gezondheidstest gezet? Dat we dachten dat je helemaal gezond zou zijn. Maar dat valt eigenlijk tegen, dat valt vies tegen. Eigenlijk is Fred, doet het verrassend goed. Ja. Dat was niet de bedoeling. Nee, jammer hè. Ja, we kunnen wel om lachen hoor. Ja, en weet je, je kan alles nog wat knippen en plakken. Zodat het lijkt alsof ik heel gezond ben. Ja hoor, dan plakken we de scores van Arie bij jou gewoon. Die is heel slecht. Slecht, ja, echt, ja. Oh, dat wordt wel leuk. Het wordt echt een leuk programma. Dus, ja. Vanaf 8 februari. 8 februari, elke donderdag, 8:30, RTL 4. We gaan even kijken. Nee, ik ben zo. Je bent pijnlijk door een dak, hè? Dus het is gillen, joelen, brullen en allemaal al wel zo'n ongemannen brul. Jacco, even lekker uit je dakkie. Hem, hem! Gezellig nou! Wat een heerlijk. Houd je bek! Hebben ze jouw pilletjes vergeten, ja, of niet? Dit is wat drugs wat je doet. Jacco is altijd het publiek aan het opwarmen. Heeft hele leuke grappen altijd. Hebben jullie er zin in? Ja! Yeah. Nou, ik niet. Dag schat. Yeah. Nou, daar staan we hoor. Dan gaan we net op en kijk. Hier is even staan. Nou, wow. Hoe is het, schat? Ben je knap, hè? Kijk dan. Kijk, maar dat lijntje, even serieus. Hoe dan? Hou op met mij. Een sterretje, schat. Ik hou van sterretjes, wat liefst een gouden. Ja, of een roze. Kom maar. Heb je er zin in? We moeten op. Oh, we moeten op. Dus we moeten nu... Oké. Okay. Oh. Zet hem op, Ben. Staat hij, hoor. Lekker.
Ja, wat gaat er nu door, wat gaat er nu door je heen, Mandy? Ja, dat zie je ook. Ja. Wow. Nou, deze beeldige meid zullen in mijn vlog komen. Nou, kom erop, schat. Hoe heet je dan, schat? Kan ik jouw naam ook zien? Oh. Hoe heet je, schat? Hallo, Kato. Hoe heet je? Kato. Katootje? Heet je echt Kato? Ja. Ja, nee, dat is een hele leuke. Nou, Katootje, dit was gewoon Katootje. Een liedje over. Ja, van de botermarkt of zo. Van de botermarkt. En waar kom je vandaan? Sint-Tudorode, waar ligt dat? Katootje. Oh, bravo. Ga je caravan vieren? Ja, Europa. Katootje. Ja, super. Zo knap. Gek, knap. Knap bij. Nou, je ziet in mijn vlog. Nou, een hele goede morgen, lieve mensen. Het is echt waanzinnig mooi weer. Kijk, waar ik eigenlijk ben. Kijk, hier is Rotterdam, alles. Het zonnetje begint te schijnen. Ja, ja. Het is bloedhoerig koud, dat wel. Ik ga vandaag de eerste aflevering opnemen. Tenminste, de eerste drie afleveringen opnemen van Freds Filiaal. Dan hoor ik jullie denken, Freds Filiaal, wat is dat dan nou meer? Nou, dat is een nieuw format. En dat heeft allemaal alles te maken met patat. En ik hou van patat. En als je patat eet in Rotterdam, eet je dat natuurlijk bij Bram Ladage. Ik ga vandaag drie gasten opvangen. Nienke Plas, Koen Kardashian en Jandino Aspiraat. Nou, het wordt dus echt sowieso een hysterische dag. Ik denk dat het einde van de dag helemaal gesloopt ben, maar het wordt wel leuk. Kijk, en deze man staat me ook de hele tijd te filmen, deze. Sta je me nou te filmen nou, joh? Ik heb er ook voor betaald. Word je er voor betaald? Kom jij ook uit Rotterdam? Jazeker. Oh, zeker? Nou, heerlijk. Ik hou er toch van. Nou, dus dat, lieve mensen. Ik heb het bloed, echt wat ik zei, bloedhoeren koud. En ik ga dus de hele dag patat bakken. Nou, ik heb niet zo heel veel bijzonders aan. Want, ja, als je de hele dag in een patatzaak staat, dan ruik je aan het einde van de avond naar oliebollen. Dat is te gek natuurlijk. Maar je ruikt naar bakvet. Daar hou ik niet van. Dus ik heb gewoon oude rotzooi zo, ja. Nou, ik ga weer naar binnen, want ik heb een kamer. Lieve mensen, dit is dus een trap. Die heb ik nooit gezien, die heeft maar vier treden en die zegt fucking cool scary. Woe! Schuine schreden. Dit hebben wij de badkamer gehad. Kijk, dit zijn hele grote treden. Hele grote treden. Hi Con, gaat het goed? Zo jongens, zijn we lekker bezig? Hè? Kijk nou even, die Martijn jongens, gewoon. Voor alle markten thuis, zelf een artiest. Sjoe, en die staat gewoon even allemaal helemaal mij... Gewoon in een snackbar. Doe eens iets leuks, je bent er van de ponkers, doe iets leuks. Nee, iets leukers. Iets leukers. Jezus, jongen. Ongelooflijk. Het is vroeg, hè? Goed kontje, hoor. Maar, nou, hier... oh, ja, ja, zo, hier, kijk. Hier een stoppenbak. Dit is dus bakvet, zo glad is het hier. Nou, voor iedereen die man een tijdje volgt, ik ben natuurlijk gek op Bram Ladage. Kijk, en dit zijn dus de aardappelen waar de patat van wordt gemaakt. Dat kan toch niet als jij in een mint groen binnenkomt, stappen schijf. Goed met jou? Ben je knap, hè? Hé, man. Wat moet ik doen? Taal over iets speciaals doen. En dan gaan jullie dus een challenge doen. Doe eens iets leuks. Je bent toch zo leuk? Hahaha. Doe eens iets leuks. Ik dacht dat je leuker was. Nee, leuker. Leuker doen. Je bent echt niet. Nee, hoor, Nienke, ik ben echt super blij dat je bent. Je bent de allereerste gast. Gaan wij een challenge doen? Weet je welke challenge? Nee. Dat gaan we niet vertellen. Nee. Oh, dat gaan we niet vertellen. Nee. Als je wilde dat. We hebben challenges uitgekozen op de gast. En dan is je volgende gast gewoon toch een van de leukste mannen van tv. Nou, met je braders in de modder en op met Freds Filiaal, maar nu gewoon even in de frietzet. Zo lekker. Bij je filiaal is gewoon. Hey, gezellig baby. Leuk dat je bent. En we gaan dus een challenge doen. Nou, die is echt vreselijk lelijk. Om te mislukken. Ja, gedoemd om te mislukken. Het heeft te maken met broodjes frikandel. Champagne. Het is echt geen neentje. Geen champagne pommerie. Dag Koen, dankjewel. Doe even je tasje mannelijk om. Ja, ik heb hem even leuk mannelijk omgedaan. Ja, heel mannelijk, ja. Ik ben met de kinderen naar de Efteling gaan. Dankjewel, schat. Succes met je programma. Dag, lieve schat. Ja, schat. Ja, mijn allereerste gast van vandaag is niemand minder dan... Nicely! Oh, je bent zo knap, schat. Nee, maar in het echt zijn mensen altijd minder knap. Ik ga geen namen noemen. Maar ik ken mensen die er dan op beeld heel mooi uitzien op foto, maar dan echt... Jij bent echt bloedje knap, die ogen. Kijk dan. Ik vind jou er toch echt hetzelfde uitzien dan op tv en zo. Echt? Ja.
Dank je. Het is min 10 buiten en zij heeft gewoon een crop toppie aan. Ja, maar dat doe ik wel altijd. Ik zorg altijd dat het koud maakt, want tussen draag ik het wel. Ja, maar schat, als ik zo'n lijf heb, deed ik nooit mijn kleren aan. Deed ik niet eens een crop top aan. Oh jee. En heel even. Gewoon even een klein turntje maken. Oh, die kont is niet normaal. Lijkt voor hem wel een helidek. Niet normaal. Zo knap. Zo rond. Zo beeldig. Een helidek. Nou, okay. Nee, een helidekje. Hè. Zo groot is niet, maar hij is beeldig. Okay. Gelukkig maar. Oh, en ze eet patat. Ik ben verliefd. We zijn allemaal een beetje onder de indruk, hè? Ja, hè? Al die mannen hier. Ja, ja. Oké. Okay. Ze vinden het leuk, hoor. Kijk, daar zit hij, hoor, jongens. Ja, heel veel mensen kennen natuurlijk van die ongelofelijke carnavalvierder. Maar vandaag is hij toch echt met mij te gast. En dat vind ik leuk. Ik gezellig. Ook. Ik moet alleen nog een beetje bijkomen. Ik ben blij dat ik nog een stem heb. Ik zit midden in carnaval. Je zit midden in carnaval, ja. Ja, dat ken jij natuurlijk niet, hè? Nee, ik ken het van jou. Vorig jaar waren we samen. Ik als Carola. Maar kijk even, deze man heeft wel echt stijl. Deze schoen heb ik dus vorige week na deze opname. Keihard, hè? Niet normaal, hè? Van de Collab Store, fucking hard. Ja, en deze, kijk, deze strippenbroek. Ja, ja. Kijk. Nee. Ja, Giel. Ja. Je bent in de hoek gedreven. Nou, lieve mensen, ik ben weer Arroet. We gaan naar Amsterdam en ik ga vandaag een gastles geven op de Bee Academy. Voor de mensen die niet weten wat de Bee Academy is, daar wordt... daar krijg je les in styling, in social media, daar gewoon echt in alles. En ik ga een gastles geven over styling en over mijn social media, hoe ik dat verwerk in elkaar. Dus ik neem jullie wel even mee. Ik ben heel benieuwd. Het is heel gek voor mij, omdat je... Vroeger zat ik in de schoolbank en toen haatte ik alles wat te maken had met school. Echt alles. En nu sta ik zelf voor de bank. Best apart, hè, Sam? Nou, wil je ook een lesje volgen bij Zeker mij? Zeker niet. Niet? Nee hoor. Nee? Dat is niet nodig. Nou, een stylinglesje. Nee? Nee hoor. Weet je het heel zeker? Heel. Je kan gewoon erbij zitten. Heel. Dan kan ik je vertellen. Heel. Maar over heel. Gewoon... Maar als ik heel. Nou... Heel zeker. Maar... Dus. Oké, nou. Bee Academy dus. Nou, ik ga zo dus beginnen met de les. Voor mij toch altijd wel even een spannend dingetje. Want dan denk je zo van, ja, waarom gaan dan die mensen naar mij luisteren? Ja, omdat ik geboekt ben. En omdat ik natuurlijk al best wel lang aan het werk ben. Maar dan denk je toch ineens... Maar ja, ik heb lekker een bije trui aan vandaag. Dus ik hoef mijn buik niet in te houden. Hoef ik daar in ieder geval niet op te letten. Van die dingen. Nou schat, zij zitten op. Hoe vond je het gaan? Ik vond het heel leuk. Vond je het heel, leuk? Heel inspirerend. Ja? Ja. Dankjewel. Had je niet verwacht? Nee. Kut wij. Nee, ik vond het wel leuk. Maar hoe lang bestaat Bee Academy al? 12 jaar. 12 jaar. Ja. En waarom ben je begonnen ooit? Omdat ik ooit op zoek was naar een opleiding toen ik nog, hè, voor Bee Academy. Ik wilde stylist worden. Ja. En er was geen opleiding tot stylist. Niet een tot de kern gerichte, praktijkgerichte opleiding. Alleen maar opleidingen, maar het een heel klein onderdeeltje van was. Ja. Toen ik zelf een aantal jaar werkzaam was als stylist, dacht ik, ik wil mensen dit ook meegeven. En zo'n opleiding bieden waar ik ooit naar op zoek was. Ja, te gek. Nou, ik vind het echt knap dat je het doet. Het is een groot en heel breed georiënteerd. En jullie doen voor alles, hè? Styling, maar wat nog meer? Influencer marketing en online branding is nu een heel groot onderdeel van de opleidingen eigenlijk. Mode, media, styling, fashion design. Eigenlijk alles. Ja. Nou, super. Ik vond het heel leuk. Dus, ik ook. Dankjewel dat ik er mocht zijn. Joep. Daar is gaan. Gezellig, hij zit hier op je knieën, hè? Het is geen weekend, hè, nog.